Malone CD. Yes. Quincy, ten eerste thanks dat je bij ons wilt instappen. Graag gedaan. Yes. Man. Ja. Hey man. Welkom. Ja, broeders. Ja, ik denk bij jou ook gewoon bij het begin beginnen. Quincy Amasia, wat voor persoon is dat? Nou, een chameleon kan je zeggen. Divers. Ja. Rustig persoon, vooral in het publiek. Ja. Maar bij mijn echte vrienden, bij de mensen die me goed kennen, behoorlijk prettig gestoord. Ja. Dus, maar ja, het hangt er vanaf wie je bent, wie je dan meemaakt van mij. Ja. Maar als je me goed kent, dan ben ik die guy die altijd grapjes maakt. Iedereen aan het lachen zet. Je zag maar lachen vandaag. Ja, dat kan. Het gebeurt zo spontaan, ploep eruit. Als ik je ouders vraag wie je bent, dan zeggen ze, hey, rustige jongen. Geen problemen. Dan begin je die grapjes al aan. Nou ja, nu in grote lijnen zullen ze dat wel zeggen, ja. Maar vroeger was ik, eigenlijk hetzelfde avontuurlijk. Maar ja, dan heb je regeltjes van ouders waar je aan moet houden. Maar... Wat niet altijd gebeurde. Nee man, nee, sorry. Maar weet je, ik was die ene kind die altijd, als iedereen rechts ging, dan weer niet per se links gaan. Ja. Weet je, allemaal zo beschrijven. Maar ik gaf mijn ouders niet echt hoofdpijn of zo. Gewoon tienerdingen, weet je wel. Ja. Wat is iets wat je dacht, toen destijds, dat je dacht van, hey, als ik dit doe, krijg ik problemen met mijn ouders? Even denken. Als ik wat... Er zijn veel dingen, streken misschien dat je kan uithalen, maar dat ene ding, dat moet je niet eens proberen. Niet eens in je hoofd halen. Nou, het is eigenlijk niet eens zo moeilijk. Ja. Gewoon brutaal zijn tegen mijn moeder, dat was gewoon klaar. Ja. Dat was gewoon klaar. Ik kan van alles uithalen, natuurlijk worden ze boos, maar brutaliteit, dat nee. Ik heb het wel over mijn jongere jaren, hè. Ja, ja. Als ik iets doe en weet je, dan loopt ze weg, dan gaat gelijk klaar. Zoals dat bepalen hoe ik adem. Ja. Dus kijk uit hoe je adem. Want maar ja, ik denk dat alle mensen die op Curaçao zijn opgegroeid, dat soort dingen hebben meegemaakt in de opvoeding. En als je terugkijkt zelf, vind je dat je een goede opvoeding hebt gehad? Of denk je van, hé, dat zou anders had gekund? Nou, als ik terugkijk kan ik zeker zeggen dat ik een goede opvoeding heb gehad. Weet je, er werden toen dingen verboden. Je mag niet daar naartoe, je mag niet daar naartoe, je mag niet met die uithangen, je mag niet met die praten. En toen de tijd vond ik het behoorlijk lastig. Juist, waarom niet? Iedereen is buiten, ik moet binnen blijven. Iedereen gaat naar de stad op vrijdag, ik moest naar huis. En achteraf gezien, al die mensen die al die dingen wel mochten, als ik kijk waar ze nu in het leven staan, weet je, dan moet ik terugkijken naar mijn ouders en zeggen van thanks. Ja. Een knuffel, dat breng je chocola voor hun. Ja, precies. Dus ik mocht niet alles, maar achteraf ben ik wel dankbaar dat ik niet alles mocht doen wat ik wou doen toen de tijd. En wat voor jongen was je op school? Ik was die lolbroek. Gewoon van begin tot einde van mijn school. Propjes gooien, kindjes pesten, maar wel... Je hebt twee soorten pesters, hè? Ja. Een pester die iedereen aan het lachen zet, maar niet iedereen per se kwetst. Ja, vernederd of zo. Ja, ik was niet diegene die mensen ging vernederen. Wel grapjes tot een bepaalde hoogte. Maar lolbroek, man, altijd. Altijd. Wat voor geintjes zou echt bij je passen? Wat voor geintjes zou mensen nadoen? Mensen nadoen, dat doe ik nog steeds. Weet je, als iemand een raar loopje heeft, ik ga hem nadoen. Als iemand raar praat, ik ga hem nadoen. Dat soort dingen.
Dus dat betekent ook dat je veel op mensen let? Of, Ik let de hele tijd op mensen, ja. Je kan er samen met Jandino op theater gaan doen. FC Kip. FC Kip, ja, dat soort dingen. Ik hou daar gewoon van. En het is niet van, oké, ik moet urenlang naar iemand staren en dan heb ik een plannetje voor morgen. Nee, ik zie het, binnen 3 seconden heb ik het door en ik doe het. Ja. Spontaan. Ja. De meest awkward momenten ook af en toe. Dus dat maakt het juist leuker. Je hebt 3 seconden nodig om iemand aan... Als je raar loopt of raar praat, ik heb je gelijk door. Doe mij na dan, hè? Huh? Nee, je zit achter me, ik heb je nog niet door. Ik ben aankomen lopen, toch? Ja, je bent aankomen lopen als smooth boy, bla bla bla. Ik zag je flow. Kom goed. Mooi man. Wat is Curaçao eigenlijk voor jou? Nou, ik ben daar geboren en getogen. Ik ben daar tot mijn 18e gebleven. Ja. Dus Curaçao betekent heel veel van mij, mijn roots. Ik ben daar opgegroeid, ik heb nog steeds familie daar. Dus ja, Curaçao is mijn roots. Vandaar ben ik opgegroeid. Ja, je geeft het zelf al aan, je bent daar geboren en getogen. Mhm. Je bent met je 18 hier teruggekomen dus. Ja, Ik neem aan dat je wel eens terug gaat naar Curaçao. heel vaak. In jouw Ja. branche moet dat wel. Dat moet wel, ja. Zie je verschillen? Is Curaçao vooruit gegaan? Als ik er eerlijk van zijn, nee man, ik vind van niet. Ik denk dat iedereen, als ze hier naartoe komen, dan hebben ze zoiets van oké, ik ga naar Nederland, ik doe mijn studie, ik kom terug en ga Ja. Curaçao helpen. Maar als je eenmaal weg bent van het eiland en je ziet andere dingen, en ik heb het niet per se over Nederland, gewoon over de wereld, Ja. dan ga je breder naar dingen kijken. Anders naar dingen kijken hoe dingen sneller kunnen, efficiënter kunnen, slimmer kunnen. En jammer genoeg moet ik zeggen dat Curaçao en grote lijnen daar nog steeds niet klaar voor is. Achteruit gegaan of blijven hangen? Ze zijn blijven hangen. Sommige dingen zelfs achteruit gegaan, maar blijven hangen. Weet je, de dingen die makkelijker en efficiënter kunnen, dat wordt nog steeds à la 89 gedaan. En het jammer ervan is, als je de mensen daarop aanspreekt, dan word je vies aangekeken. Dus het lijkt erop dat ze niet vooruit willen gaan. Juist, ja. Terwijl wij allemaal die naar het buitenland zijn gegaan, die willen juist dat het eiland vooruit gaat. Ja. Het is niet van ik ben beter dan jou. Kijk, ik wil je helpen dat we het samen daar naartoe Ja. gaan. Daar gaat het om. En ik ken veel mensen die terug zijn gegaan en dan proberen ze dat te doen. En dan gaat het mis. Wordt geïnterpreteerd van ja, je komt zeker uit Nederland met je grote ideeën, bla bla bla, doe maar lekker normaal. Weet je, dat soort dingen vind ik dan weer jammer. Maar ja, Curaçao, weet je, het blijft Curaçao, het blijft die Kunstland, ja. haat-liefde relatie van Ja. I love you, but sometimes I hate you. Man. Ja. De Dan, laatste tijd hebben veel mensen kritiek op de politiek. Wat vind jij daarvan? ik vind het een grote grap. Een hele grote grap. Waarom? Kijk, overal in de wereld, in politiek heb je corruptie, heb je dingen die niet goed gaan. Maar Curaçao is gewoon mekka van dat soort dingen. Ik snap het niet. Je ziet dingen in de kranten verschijnen. Je ziet hoe politici elkaar te woord staan op tv, op de radio, Klappen in de geven. krant. Ik denk, ja, klappen geven. Ik denk, sap! Hou mijn popcorn pakken, ik wil dit zien. Ik wil dit zien. En dat soort dingen, weet je, denk, we hit rock bottom. Ja. En dat soort dingen. Dus ik vind het gewoon een grap en ik hoop dat er ooit een partij komt met jongere mensen met een visie die het eiland vooruit kunnen helpen. Want nee, zo gaan we de oorlog niet winnen op deze manier. Nee. Lijkt het jou wat om een partij op te starten en te denken van weet je wat, ik wil diegene zijn die Curaçao beter gaat proberen te maken? Een slukje man. Nu ga je te ver. Nee, politiek is niet echt mijn ding. Nee. Natuurlijk, iedereen heeft zijn ideeën. Nee. Maar kijk, het besef moet er ook zijn van oké, er is een nieuwe partij met allemaal nieuwe mensen, jonge mensen, innovatief, die kunnen het eiland vooruit helpen. Maar men moet hun ook de kans gunnen. Hè? Ik bedoel, Ja. Curaçao zit al zo lang in narigheden. Er is geen enkele partij die nu binnen kan komen en binnen 4 jaar hebben ze alles op een rit. Dus je moet die nieuwe partij ook de kans gunnen om iets voor het eiland te kunnen betekenen. Ja. En ik heb het gevoel dat het geduld bij iedereen een beetje op is. Dus ze willen gelijk verandering zien. Maar ja, dat gaat niet. Klopt. Maar je hoeft toch niet per se een politieke partij op te starten. Hij zegt politiek.
gewoon initiatief of zo? Jawel, dat wel. Alleen, weet je, initiatief kan, maar echt in een partij zitten, nee. Stoffige materiaal van mij, man. Ik denk dat wij de bevolking zelf dingen moeten gaan doen. Ook. Beetje bij beetje, alle beetje helpen. Maar ook dat, hè. Het is niet alleen... Iets minder stoppen met wijzen en meer gaan doen. Het is niet alleen de politieke partij. Het is altijd... Ja, de regering dit, de overheid dit, hun doen dit niet. Ze moeten dit... Wat doe je zelf? Klopt. Kijk naar jezelf. Wat doe je zelf in je eigen straat, in je eigen woning, in je eigen tuin? Om het eiland vooruit te helpen. Je ziet een buurman die struggelt. Help je die buurman? Ja. Of ga je nog steeds vingertjes wijzen van... Hé, de regering doet dit voor deze man. Wat heb jij voor die man gedaan? En dat is ook een ding wat ik heel vaak zie. Maar aan de andere kant, ik zie wel steeds vaker initiatieven van burgers zelf van... Laten we onze eigen straat gaan schoonmaken. Klopt, ja. De regering doet het niet, oké, maar we doen het wel zelf. Laten we het doen. En dan wel, ja, daar word ik wel blij om als ik dat zie. Voor ons hier in Nederland is dat gewoon doodnormaal. Ja, weet je ziet iemand struggelen en je gaat gewoon helpen. En ik bedoel ook, ook de straat schoonmaken, zo, dat gebeurt hier regelmatig eigenlijk. Ja, en ik zie het op Curaçao steeds meer en meer gebeuren. Daar ben ik echt blij om. Dat is wel mooi, ja. Ja, dat mensen zich ook gaan schamen van als ik dingen zomaar uit het raam gooi. Niet doen. Ja. Gewoon niet doen. Wat zijn de punten waar Nederland eraan kan werken? Want net hadden we het over Curaçao. Die hebben natuurlijk ook minpunten. Ja. Wat zijn de minpunten van Nederland? Want dan gaan mensen zeggen, kijk die nep Curaçaoenaars. Zit slecht te praten over eigen eiland. Nee, maar wij zijn van allebei. Kijk, ik woon al zo lang hier, ik kan het vergelijken. Ja. Nederlanders kunnen wat meepikken op de spontaniteit. Spontaniteit in de zin van, op Curaçao, hè, nu zondag, als ik een paar matties bij kom, we gaan wat doen. Maar het maakt niet uit, ik kom je ophalen en we belanden wel ergens. Ja. Dat gebeurt hier niet, man. Ja. Nee, hoezo? Nee, ik moet in mijn agenda kijken. Weet je, af en toe moet je spontaan dingen kunnen doen. Spontane gezelligheden opbouwen, want weet je, het leven is al zo zwaar met werk en alles erop en eraan. En in Nederland vergeet je dat af en toe. Ik ben er ook zelf schuldig aan. Je moet dingen plannen, anders lukt het niet, bla bla. Terwijl als je daar op het eiland bent, als je ziet hoeveel dingen spontaan gebeuren, dat moet kunnen hier in Nederland. Zie je jezelf daar ooit gaan wonen, gaan vestigen weer? Curaçao voorlopig niet, man. Misschien, nee. Misschien als ik met pensioen ga of zoiets. Ja. Of ik moet een staatslot winnen. Pray for me. Dan misschien. Dan ga je met pensioen als je het staatslot wint. Als je ziet wat voor mensen het allemaal wint. Ja, precies. Nee, maar of ik moet een hele goede ondernemingsplan hebben om te gaan, om iets daar zelf te starten, maar ik wil niet daar naartoe gaan en afhankelijk zijn van. Als je ziet hoeveel mensen daar afhankelijk zijn van een werkgever, ze werken al 5 jaar, nog steeds geen vast contract. Ja. Of ik ken zelfs mensen die op afstand een sollicitatiegesprek hebben gehad, dus Nederland, Curaçao, en dan pakken ze alles in, gaan ze daar naartoe. Nee, sorry man, we hebben al iemand aangenomen. Ja. Weet je hoe zuur dat is? Ja, dus ik wil niet afhankelijk zijn van dat soort dingen. Met welk doel ben je dan naar Nederland gekomen? Nou, mijn doel was om een studie te doen binnen 4 jaar en terug te gaan om mijn eiland te helpen. Ja. We zijn al 20 jaar verder. We zijn al gewoon 20 jaar verder. Ben je alleen gekomen of met je ouders? Nee, ik ben alleen gekomen. Ik ben alleen gekomen. In 1999, man. Oké. Ben ik hier naartoe gekomen. Omdat toen de tijd had je niet zoveel opleidingen op Curaçao en iedereen die daar blijft, die gaat hetzelfde studeren. Ja. Dus dan maakt de kans om een baan te krijgen dan aanzienlijk kleiner. Dus ik dacht, weet je, laten we even gek doen. Kom, we gaan naar Nederland. En hier naartoe gekomen ben ik begonnen met een opleiding die ik niet zo leuk vond en nog geen en nog geen. Uiteindelijk heb ik facility management gedaan. En toen dacht ik, nou, ik blijf nog even hier, even werken, ervaring opdoen en dan gaan we terug. En dat even bleef ik verschuiven. Ja. En nu ben ik dusdanig gezetteld. Nee man, nee, ik ben goed hier. En weet je, ik kan genieten van, ik ben een persoon, ik geniet van de seizoenen. Ja. Toen ik net hier kwam naar Nederland, het was in de zomer, en toen dacht ik van, hey, waarom doen al die mensen zo gek voor een beetje zon? Want ik kom uit de zon natuurlijk. Ja.
Maar nu, weet je, ieder seizoen heeft zijn charme. De zon is leuk, maar ik kan ook in de winter genieten. En als je op een eiland woont, op een warm eiland, is het leuk, maar op een gegeven moment elke dag zon, ik dan persoonlijk, dan ga ik het niet meer waarderen. Ja. Dat is het. Voel je je goed waar je nu woont? Ik voel me heerlijk, man. Ja? Ik voel me heerlijk, want ik hou van mezelf terug te kunnen trekken. Waar ik nu woon is lekker rustig, lekker chill. En als ik de drukte wil opzoeken, dan kan ik er naartoe. Ja. Maar waar ik woon, mijn thuisbasis... Gezinsbuurt, ja. Ja man, daar moet ik mijn rust hebben. Daar kennen mensen je ook. We zagen net mensen zwaaien gewoon naar jou. Mensen kennen mij, mensen weten wat ik doe. Maar ja, het zijn Hollanders. Ja. Dat is niet lullig bedoeld, maar voor hun is dat een gekke wereld wat ik allemaal doe. Ja. Weet je? Als ik gewoon tussen de Antillianen zou wonen, bijvoorbeeld in Rotterdam, dan zal niemand gek kijken van hey, daar is Quincy of hij is zanger. Dat is niet bijzonder. Maar hier, het is een hele happening. Ja? Ja, ze vinden het wel bijzonder. Ze vinden het wel bijzonder dat hun buurman dat doet. En soms heb je die vragen van, maar waarom moet je het werken erbij? Ja, deze scene is niet zo groot als die van Jan Smit. Ja. Dus ja, er moet toch gewerkt worden. Ja. Komen ze af en toe voor tips van ik ben een beetje stijf, dus kan je me een beetje... Ja, maar weet je dat is iets dat is aangeboren, denk ik. En niet alle Nederlanders hoor, want tegenwoordig heb je gewoon Nederlanders die gewoon goed kunnen dansen, hè? Vergis je niet. Maar ik heb met de jaren gezien, dansen is iets wat je kan of wat je niet kan. Je kan het leren, maar je blijft van iemand zien van oké, dit is aangeleerd. Het is nog steeds een beetje houterig. Dat zie je gewoon. Maar ja, die buren van me die vragen het is. Hey, kan je niet helpen man. moet in je bloed zitten. Wat doe je naast zingen dan? Van muziek in ieder geval. Nou, muziek, ik werk gewoon. Schoonmaakbedrijf volgens mij? Ja, ik ben locatiemanager van Rotterdam Ahoy. Dus ik beheer daar de schoonmaak, maar we hebben daar ook het bouwen van podium, het bouwen van tribunes, stoelen zetten in de zalen, dat soort dingen. Dat heb je goed geregeld. Ja, ik ben dus... Het past een beetje mee, man. Ja. Een beetje. Dus je bouwt eigenlijk je eigen stage op? Soms gebeurt het wel, hè? Ja, want Caché treedt ook soms in Ahoy op. En ik zie alle draaiboeken voorbij komen. Oh, oké, die moeten we ook, daar moeten we ook, daar moeten we ook. Dus het is wel grappig om te zien. Dus je zowel achter de schermen als voor de schermen soms aan het werk bent. En dan moet je het zelf weer afbouwen. Ja, niet ik persoonlijk, maar ja. Maar een leuke job zeker bij Ahoy. Je ziet van alles, je ziet alle grote artiesten hoe hun het doen achter de schermen. En dan, weet je, dan kom ik ook op ideeën voor onze scene. Wat we beter kunnen doen, want ik ben iemand, ik wil altijd weten van hoe kunnen we dit beter doen. Juist. Ja, je noemt het zelf op, je bent de zanger van Caché op dit moment. Wanneer ben je voor het eerst in aanraking gekomen met zingen? Je zou het nooit geloven, bro. In een gospelkoor. Ja? Ja, ik was die brave boy ooit. Ja. Ooit was ik die brave... Ja, man. Ik ben in een gospelkoor begonnen op Curaçao. Ja. Maar de straat trok me toch meer. Weet je, dus het zingen vond ik sowieso op zich leuk. Ja. Harmonietjes leren, bla bla bla, melodietjes. Maar commerciële muziek, ik wou het altijd doen. Ik had ook een oom. Die was ook zanger van een hele beroemde band in de jaren 80, door Beheren. Juist, ja. Dus mijn oom die was daar zanger, dus vanaf kleins af aan zag ik het al. Ik dacht, hey, dit wil ik doen man, dit wil ik doen. Ik wil ook ooit op zo'n podium staan, ik wil dit gaan doen. Dus dan zijn we met een band begonnen, gewoon thuis. Gewoon buurjongens samen in de achtertuin, jammen, ons ding doen. En op een gegeven moment begon het serieuzere vormen te nemen. Van het begint weer ergens aan te klinken. Dus, maar het was net in die tijd dat ik naar Nederland moest. Dus ik kwam naar Nederland. Een paar van die jongens zijn daar gebleven. En die jongens die zijn bijvoorbeeld naar No Game gegaan toen de tijd. Toen was No Game net begonnen. Ja, toen de tijd ook Chiitos. Dat was de jongerenformatie van Gio. Het waren die jongens zeg maar, die zijn daarmee doorgegaan en ik ben naar Nederland gekomen.
En in de jaren 90 natuurlijk liep Nederland behoorlijk achter qua muziek. Antilliaans muziek in ieder geval. Dus ik kwam daar, cultuurshock. Ik denk, wow, waarom hangen deze mensen zo achter? Ja. Toen was niet van die snelle internet, toen was geen Facebook, toen was niks. Dus het was van, je moeder die stuurt een cd voor je naar Nederland van wat hot is. Klopt. Zo ging het toen. Maar ja, dan begin je gewoon in dat soort bandjes, kleinere bandjes, bla bla bla, te zingen. En werd ik benaderd voor een band die toen de tijd Volume heette. Die heeft de grote schijnwerpers nooit bereikt, maar was ik begonnen. En dat was eigenlijk de voormalige Q-Sign. Oké. Want sommige jongens die daarin zaten, daarmee gingen we verder gegaan. Hebben we op Q-Sign opgericht in, volgens mij was 2001 of zoiets. En zodoende man, struggelen, liedjes uitbrengen, opnemen, repeteren. En uiteindelijk, onze doorbraak kwam echt in 2005, 2006 begon het echt te komen. Maar het was echt op Curaçao begonnen in de jaren 90 al. Weet je nog wat je eerste liedje was? Mijn eerste liedje? Nee man. Je ooit echt gewoon? Nee? Nee. Het waren allemaal covers natuurlijk toen de tijd. In Q-Sign had ik eigenlijk mijn eerste liedjes, maar als je begin je eigenlijk met covers. Dus. Maar dat waren wel leuke tijden. In Q-Sign, ja, wat voor leuke momenten en mindere leuke momenten maakte je toen mee? Want je begint natuurlijk met iets waar je niet weet waar naartoe gaat. Ja, precies. Q-Sign, het leukste wat ik heb meegemaakt, dat kan je allemaal achteraf beamen natuurlijk, was de struggle om bekend te worden. Van niks naar, oké, iedereen kent ons nu. Als je erin bent in dat proces, dan heb je niet eens door. Je doet maar achteraf, weet je, dan kan je het waarderen van oké, niemand kende ons. Feesten met alleen familieleden erin. Niemand koopt kaartjes en dat soort dingen. Naar uitverkochte feesten. Ja. Dat is het mooiste wat je kan meemaken natuurlijk. Maar, en ook vriendschappen die ik tot de dag van vandaag heb. En van hoe kan ik het uitleggen? Van letterlijk niks zijn met de trein naar optredens. Naar gewoon de man zijn in een feest. Gewoon starten from the bottom, nou hier. Gewoon letterlijk dat. Ja. En de minder leuke momenten, ja, die heb je altijd. Als je zo'n echte groep bent, weet je, dan heb je altijd die heeft ruzie met die heeft ruzie met die. Het is gewoon, je zit te veel op mekaars lip op een gegeven moment. En dan heb je, weet je, bekvechten ook. Tronkfeest. Dat gebeurt ook. Mensen weten het niet, maar dat soort dingen gebeuren ook tussen vrienden. En minder leuke momenten. Even kijken. Wie heb jij een keer... Ja, ik weet. Een van jullie gaat daar naartoe met die Tory. Wie heb jij een keer uitgescholden van, hé, ga je me terug? Nee, ik heb letterlijk iedereen uitgescholden in de band. Maar iedereen heeft iedereen een keer uitgescholden. Ja. Maar, help mezelf even denken. Ja, maar ik heb zelfs een keer gevochten met een van die jongens. Maar we zijn nog steeds goede matties. Raar is dat. Het ging helemaal, nee, ik weet niet eens waarover het ging, maar gewoon in de kleedkamer rappen. En dan weer door. Show moet gewoon door, hè? Ja. Kom je daar met blauw oog? Ja. Blauw. Bril op. Ja. Daarom dat jullie vaak bril. Je weet maar nooit, hè? Blauwje, shout-out, blauwje. Hij weet precies. Oké. Maar, ja, dat soort dingen gebeuren ook, weet je. Veel mensen weten dat niet, maar als je zoveel met elkaar bezig bent, dan gebeuren dat soort dingen ook. Maar soms werk je schrijft je eigen liedjes. Ja? Jij schrijft ook je eigen nummers? Ja en nee. Ik ben eigenlijk de laatste tijd bezig met liedjes schrijven. Ik heb altijd iemand gehad die voor me schreef. Oké. Maar desondanks je besteedt heel veel aandacht aan een liedje. Ja. Voor een optreden. Heb je ooit iemand zeg maar, het heeft verpest, zeg maar, tijdens een optreden, dus je zegt, je bent te vroeg gegaan of... Dat gebeurt, ja, dat gebeurt altijd. Dat gebeurt bijna wekelijks, maar... Je geeft zoveel energie en dan toch iemand verpesten terwijl jij alles aan hebt gegeven. Ja man, er is een keer gebeurd met mijn mattie, T-Sean. Dat was in Q-Sign toen de tijd. Ik was helemaal in mijn flow, in mijn liedje, dus ik was aan het zingen. Hij doet dit. Hij zet mijn liedje stop.
Oké, bro. Ik was aan het zingen, maar oké, doe je ding. Hij zet het stop en hij begint te zingen. Zwarte Piet, Piro, en dan geeft hij me de microfoon terug van oké, go get it, boy. Ja, toen moest ik hem even achteraf even uitschelden. Zwarte Piet, Piro. Dus de hele club staat stil van oké, waar gaat dit naartoe? Op een gegeven moment gaat hij ook kijken, maar waar gaat dit naartoe? Geeft hij me een microfoon terug van oké, ga door. Ja, je hebt het best, man. One-man show. Ja. Heeft hij je uitgelegd waarom hij dat heeft gedaan? Ja, sloeg helemaal nergens op. Maar hij heeft het wel uitgelegd. Hij is wel iemand, hij blijft doordrammen totdat hij zijn zin heeft. Ja. Op een gegeven moment zeggen we oké, weet je. Doe je ding, je hebt gelijk, het zal wel. Maar... Tiziano. Ja, dat was op Curaçao, man. Curaçao, toen de tijd Club Façade, ik vergeet het nooit meer. Het was natuurlijk waarschijnlijk in december, in die Sinterklaasdagen. Wou die iets doen, ik denk nee man. Hij heeft hem thuis al bedacht, joh. Ja, ik zeg maar, volgende keer als je dat hebt, doe je het in je eigen nummer, niet in mijn nummer. Ik dacht, ik ga Quincy even pakken, man. Ja. Lekker toch? Hoort er ook hem af en toe bij, toch? Ja. Nu kan je er zelf wel om lachen, denk ik. Ja, natuurlijk, maar diezelfde avond nog wel. Ja. Maar alleen, ik heb zoiets van, oké, als je wil stunten, doe het in je eigen nummer. Ja, dat wel. Ja. Maar we maken wekelijks van dat soort gekkigheid mee met elkaar, dus dat houdt het leuk, weet je. Ja. En toen, jullie waren 2005, 2006 zo echt booming. Ja. En dan krijg je 4 jaar later, laten we zeggen 4 jaar later, dat jullie weer uit elkaar gaan. Ja man. Wat deed dat met jou? Heel veel, want Q-Sign was echt mijn baby, weet je. Kijk, ik voel me lekker in Caché en alles, maar ik was er niet bij de geboorte. Juist, ja. Bij Q-Sign wel, dus het hits different. Ja. Dus nee, het deed wel wat met me, want we waren hele goede vrienden. Maar gaandeweg, weet je, dan groei je een beetje op elkaar. Iedereen begint anders naar dingen te kijken. Mensen beginnen een beetje jaloers op elkaar te worden. Mensen misgunnen elkaar dingen. En weet je, dan is de klik er niet meer. En dan is er geen andere oplossing. We moeten uit elkaar. Op welk moment kwam jij erachter dat Q-Sign gaat stoppen of moet stoppen? Is het zo dat jullie bij elkaar werden geroepen? We werden bij elkaar geroepen door de toenmalige manager en Hunnely. Je had 2 kampen, je had die 2 en je had ons, de rest van de band. Dus toen hadden ze de mededeling van ja, er gebeurde de laatste tijd te veel narigheden, te veel discussies onderling, te veel geroddel, wij gaan stoppen. Maar ja, weet je, als de leider zegt we gaan stoppen, ja weet je, zo bier, dan gaan we maar stoppen. Er zit niks anders op. En dan ga je naar huis en ga je nadenken. En dan denk je, ja, misschien is het inderdaad beter, weet je, want we zijn niet meer zoals vroeger. We zijn geen matties meer zoals vroeger. We kijken scheef naar elkaar, dat moet niet. Op een gegeven moment ga je het ook voelen in de muziek zelf. Dus, weet je, dan heb je er vrede mee. En dan komt die ene laatste optreden, de laatste. Want we hadden een laatste in Nederland. Maar de echte laatste was Curaçao. Ja, daar was ik aanwezig. Die was echt emotioneel. Ja. Want dan besef je echt pas van, kijk wat we hebben bereikt, kijk het publiek, helemaal gek. En dit is de laatste, die gaan we echt stoppen. Dat was volgens mij maart 2011. Ja, zoiets was het, ja. Heb je die tijd ook meegemaakt eigenlijk? Ik schiet opeens iets te binnen. Wat? Jullie gingen op een gegeven moment 2 bands gingen elkaar dissen. Ja, dat was het. Wist je dat niet? Oh, ik wist wel, maar... Je wou lang erover praten. Nee, het schiet me opeens binnen. Ja, dat was... Ik heb die tijd meegemaakt. Ik was die tijd. Ja. Q-Sign is dat je kent daar, ik was in zijn kamer. Ja, ik was in Q-Sign in die tijd, man. Ja. Dat was een van de hoogtepunten voor mij, van die hele scene. Maar was het iets serieus of gewoon voor de lol? Je moet het zien als boksen. Ja. Ik sla je, maar het is een sport, hè. Ja. Dus we waren ten alle tijden gewoon goede vrienden gebleven met de boys van Caché toen de tijd. Maar het was heftig. Het was heftig in de zin van de fans die namen het wel serieus. Dus de fans van Q-Sign en de fans van Caché die hadden wel echt ruzie. Terwijl wij gewoon chillen in de kleedkamer. Maar zo, dat was inderdaad de hoogtepunt die periode, man. Het was
Het is wel raar dat fans gewoon, fans van Caché en Q-Sign gewoon gewoon fit die handen. Het lijkt wel sport. Ja, maar gewoon... Dat je je club support. Hooligans. Dat was het, echt. Dus we komen terug naar Nederland. Bla bla bla. Er komt een feest, want jullie hadden wat gezegd, wij hebben wat gezegd. Dat moet uitgesproken worden in het feest natuurlijk. Dus er kwam die ene beroemde feest. En helemaal opgehyped. En ik kan me nog herinneren, dat was van gisteren. Ik zag Randy. Randy woonde nog hier in Den Haag. Ik zag hem in de stad. Ik zeg, luister. Wij hebben een hele planning. Een hele planning voor vanavond, voor jullie. Ja. Maar bro, als je niks doet, doen wij niks. Dus lot van jullie is in jullie handen. Ja. Als jullie vanavond niks doen, doen wij niks. Ik herhaal het. Nee, we gaan niks doen. Maar jullie hebben al voorbereid natuurlijk. Tuurlijk. Als Rocky Balboa waren we alles. Ja. Dus eindstand komen we daar. Hun gaan één set, wij gaan één set. Hij kijkt me weer aan van... Ik zeg, ik zei het. Als jullie niks doen, doen wij niks. En ze hebben wat gedaan, man. Ja? Ze hebben wat gedaan en de rest is history. Kijk maar op YouTube. Ik zei ook achteraf, ik heb jullie gewaarschuwd. Maar dat waren echt de hele goede tijden van die feesten. Hè? Maar ja, dat maakte de feesten ook op dat moment veel leuker dan wat ze daarvoor waren eigenlijk, kan je zeggen. Ja. Dat trekt de mensen uit huis, trekt het publiek van oké. Iedereen komt kijken, wat gaat er dit keer gebeuren, wat gaan ze dit keer zeggen. Dat waren de goede tijden, maar ik weet niet, this game, ik weet niet, een beetje... Niks voor jou? Nee, ik kan het nog steeds. Ja. Dus onderschat de dingen niet. Maar het is gewoon niet meer mijn ding. Ja. Mooi man. Ik weet niet, dat dit gebeuren is meer een ding voor de rap scene, vind ik tegenwoordig. Ja. En onze feesten gebeuren dan lang niet meer. Daarom is het best wel grappig in dat voor rap game. Ja. Je denkt, terwijl, weet je kan in deze scene kan je elkaar ook kapot maken met woorden, maar het is meer van... Mensen komen meer om te dansen tegenwoordig. En ze willen niet per se horen dat je die andere band is. Het is meer van dat je iets zingt dat die ene chick, die andere chick kan dissen via jouw woorden. Ja. Dat is nog steeds wel happening. Maar gewoon bands elkaar dissen, nee man. Nee. Gebeurt weinig. Wat ben je Caché komen doen? Ik werd geroepen, werken man. Dus ze hebben me gebeld. En iedereen gelijk van, Inoswa. Voordat we naar Caché gaan, dat is niet de band waar je gelijk naartoe bent geweest naar Q-Sign. Nee. Je hebt Prestige meegemaakt. Ja, klopt. Daarna was het Divers, ik weet niet of je daar is. Nee, Divers niet, hè? Nee, alleen Prestige was het. Ja. Dat was ook een korte periode. Dat was heel kort. Ja, volgens mij niet eens langer dan 6 maanden. Nee, het was kort, maar wel heftig, man. Het was kort en heftig, want we hadden een band opgericht, bla bla bla. En het ging goed. Het was met Roald volgens mij? Ja. Goede zangers, goede muzikanten. Angeli was er ook bij. Ja, klopt. En we zijn naar Curaçao gegaan. Veel te voorbarig, veel te vroeg vond ik. Want je moet eerst hier een fanbase hebben voordat je dat gaat doen. Maar oké, let's go. We gaan naar Curaçao, we komen terug en een paar jongens hebben drugs bij zich. Boom, klaar. Klopt. Zo kort en heftig was het. Ja. I know. Ja man. Wat waren jullie plannen dan? Veroveren man, maar meer met een beetje letter erin. Meer salsa, meer bachata, meer van dat soort dingen. Maar ik kwam er maar niet van. Het was, andere boys wouden snel geld maken. Dus, ja. Dus dan gaat het gelijk mis. Ja. Oké, en toen werd je dus gebeld door Caché? Door Caché. Zei je meteen ja? Nee, ik zei ik ga erover nadenken, want ik was... Je liet ze even sminken. Nee, dat was het niet man. Maar door dat gebeuren met Prestige was ik alles kwijt. Ik had geen baan meer, ik had niks. Oké. Dus ik was op punt om te vertrekken naar Curaçao. Ja. Toen ze me belden voor Caché. Ik was echt op het punt om naar Curaçao te gaan. Ik denk nog 2-3 weken was ik weg. Toen had ik zoiets van misschien kan ik nog even blijven. Als ik in Caché zing, dan kan ik nog even
even doorstruggelen totdat ik een baan heb gevonden. Ja. Want ik heb toch een soort van inkomen. Toen heb ik dat gedaan en toen was ik hier gebleven. En ik was in Caché begonnen, 2 weken later had ik een baan gevonden. Dus weet je, het kwam mooi uit. Want achteraf gezien, Curaçao, nee man. Nederlands is nog steeds mijn ding, blijft mijn ding. Wat is Caché nu dan? Wat voor band is het? Caché is dezelfde Caché van altijd gebleven, alleen de scene is een beetje veranderd. Ja. Dus dan moet je mee veranderen, anders ga je niet optreden. Zo simpel is het. Die echte pure Antilliaanse feesten, die zijn er amper. Alleen als Eetje Curaçao komt, als Jens komt, als Eikers komt, dan heb je echt die hardcore anti-feestjes. Maar wij treden wekelijks op, veel mensen weten dat niet, maar we zijn er gewoon alleen niet in die scene. Dat is het. Dus het is meer van die kizomba scene, die bachata scene, festival scene, daar zitten we meer in nu. En ik moet zeggen, het is relaxed. De hand geen spanning. Ja. Mensen komen om te dansen, mensen komen om te genieten. Dus het is niet die hardcore scene waar ik in begonnen ben, maar ik vind het ook leuk. Maar jullie doen ook bruiloften? We doen ook bruiloften, partijen, we doen alles. Wat ben ik kwijt dan? Ongeveer. Wat ben je kwijt? Als ik jullie willen inhuren voor een bruiloft. Je bent veel moeilijk bij man. Je moet betalen. Dan moet je niet scheiden daarna. Nee, je moet me veel mooi, maar ben je van plan om te gaan trouwen dan? Wie ik? Ja. Ooit. Ja, zie je, nu zeg ik jou inderdaad. Als jij gaat trouwen... Je moet zeker zijn van mijn zaak, anders... Ja, als jij gaat trouwen, dan kom ik gratis voor jou zingen. Beloofd. Maar we hebben er nu 2 jaar. Dan is die aanbod. Ja, dat is het niet meer. Nee joh. Nee. Maar de sfeer is wel lekker in de Caché. De sfeer is heerlijk man, de sfeer is heerlijk. Ik voel me thuis. Ik ben inmiddels ook een van de oudsten in de band. Ja. Zou je niet zeggen, maar qua leeftijd en ook qua aanwezigheid. Ervaring. Ja, in de band. Want de oude garde is al weg natuurlijk. De andere boys zijn naar Curaçao, andere bands of zijn gestopt. Ja. Maar ik heb een soort van voorbeeldfunctie om te praten met de jongens, de jongere garde. Want sommige mensen willen te snel, hè. In deze scene, kijk, je moet struggelen. Je moet door die hele proces. Je kan niet van met je keyboardje in je kamertje zitten of met je microfoontje of in de badkamer zingen naar naar Major League. Je moet door die struggle heen. En soms moet ik sommige mensen met de benen weer op de grond zetten, weet je wat? Je gaat te snel bro, je hebt niet genoeg meegemaakt. Ja. Dus dan moet ik het uitleggen en sommige mensen nemen je kwalijk en sommige mensen komen achteraf naar je toe van je had gelijk man. Ja. Want het is heel makkelijk als je een hit hebt en je bent op dat moment lid, je bent happening, om een publiek gek te maken. Maar probeer dat als je geen hit hebt, als het publiek een beetje moeilijk is, of als je ineens in een andere taal moet entertainen. Dat is vlieguren, dat is ervaring. Ja. En dat bouw je niet op omdat je nu ineens een hit hebt, of weet je. En dat probeer ik ze wel bij te brengen van oké, je hebt een hit, je bent happening, maar je hebt nog steeds ervaring nodig. Want je zou een keer een optreden hebben en niemand reageert op jou. Wat ga je dan doen? Niemand kent je. Je hebt een hit, maar niemand kent je. Wat ga je dan doen? Weet je, dus dat soort dingen probeer ik mensen aan te leren. Ja, je zegt het zelf, je bent de oudste, je hebt ook een beetje de leiding. Ja. Op het moment dat jullie een optreden binnenkrijgen, kijk jij dan naar het evenement en wat jullie dan gaan zingen? Of doet de leidinggevende? Nee, we kijken er gezamenlijk naar. Van oké boys, dit is eentje met bijvoorbeeld alleen maar Surinamers. Ja. Hoe gaan we deze aanpakken? Welke nummers gaan we optreden? We proberen wel van... Je hebt Caché geboekt, dus je krijgt Caché. Het is niet van, oké, deze mensen zijn 60 plus, dus we gaan ineens comeback doen. Ja. Nee, je hebt Caché geboekt, dus je krijgt ook Caché. Ja. Alleen, soms moet je wel een beetje aanpassen aan het publiek. Kijk, als je een festival staat waar de mensen heel veel van dansen houden, dan moet je toch af en toe een merengue of een bachata ertussen zetten. Maar het is niet meer... van we gaan de hele repertoire omgooien omdat het een bachata feest is. Nee, je hebt Caché geboekt, je krijgt Caché. Zo is het, want we hebben ook meegemaakt dat je dat doet en dat het niet aanslaat.
Ja. Want die mensen komen naar je toe en zeggen, luister, we hebben 30 DJ's die salsa spelen. Ja. We willen caché horen. Juist. We willen geen salsa van jullie horen. Dus dat was een wijze les en zo doen we het nu ook. Wat is jullie doel dan per jaar qua nummers? De laatste tijd zijn jullie aan het stromen. Je zijn aan het stromen, want we hebben een nieuwe team, we hebben een jonge team. Die zijn gierig, die azen op de faam, op de roem, op hits maken. Vrouwen? Ook. Doe je op alles. Als je zo'n hongerige team hebt, is het leuk. Ja. Weet je, kijk, het is niet omdat ik in caché ben, maar we zijn nu de enige band in Nederland die dit doen. Weet je, er is geen nummer 1, nummer 2, nummer 3, het is nummer 1, nummer 5, 6, 7. Het is niet lullig bedoeld naar anderen, maar het is zoals het is. Dus ook al brengen we geen nummers uit, we hebben gewoon wekelijks optredens. Maar voor jezelf wordt het een beetje saai op een gegeven moment. Dat je geen nieuwe nummers hebt, dat je steeds diezelfde nummertjes hebt. Dus nu dat we jongere mensen hebben in de band is wel leuk. We brengen nieuwe nummers uit, iedereen enthousiasme keert weer terug. Dus het is wel leuk, dat wel. Maar ons doel is gewoon zoveel mogelijk nummers uitbrengen. Maar ook een grotere publiek bereiken. Ja. Want zowel ik persoonlijk als zanger, als de band, Caché, Q's en alle bands, die hadden ooit een droom om de Antilliaanse publiek te veroveren. Maar als je dat eenmaal hebt bereikt, oké, what's next? Want plafond naar Antilliaanse publiek, het is een kleine gemeenschap. Je hebt je zo bereikt. En wat ga je daarna doen? En dus nu, weet je, met festivals en dat soort dingen. We hebben ook featurings met een paar bekende rappers en groepen. Ja. Die zijn nog niet uit, maar die gaan komen. Ja. Ik kan een naam noemen, maar dat ga ik niet doen. Doe niet. Ja? Nee? Nee, of je kan het doen, maar ik zeg niks. Nee, we hebben 3027, postcode is 3027. Als je het weet, dan weet je het. Als je het weet, dan weet je het. Ja, weet je, dat is gelijk, je hebt een nieuwe deur geopend. Ja. Voor de PlayStation fans, je hebt een nieuwe level unlocked. Dat hebben we nu gedaan, weet je. Dus dat zijn de leuke dingen waarom je het blijft doen. Want kijk, zingen blijft leuk. Zingen is leuk, maar ik zeg je eerlijk, als je wekelijks dezelfde mensen ziet, op een gegeven moment wordt het saai. Het is niet lullig bedoeld aan die mensen toe, maar je wilt meer. Je wilt meerdere mensen zien, meerdere culturen kennen, meerdere plekken zien door middel van je muziek. Het is ook lang geleden dat jullie een album hebben uitgebracht. Ja. Zit er ook aan te komen? Ja, zoals het nu gaat wel, ja. Ja? Ja. We hebben genoeg materiaal nu om een album uit te brengen. Dus, Wat wordt de naam? Wat zeg je? Wat wordt de naam? Je vraagt veel, bro. Lekker streep. Nee, we zijn nog niet zo ver. En als we zo ver waren, weet ik niet als ik zomaar dingen mag zeggen. Ja. Ik weet eigenlijk, heel eerlijk hè, gewoon voor alle artiesten, ik weet niet waarom er altijd zo geheimzinnig wordt gedaan over alles. Nee. Als ik de naam zou weten van ons album nu, als het aan mij leek, zou ik het gewoon zeggen. Ja. Maar ik denk dat het te maken heeft met spanning. Mensen in spanning houden. Ja. Maar als ik nieuws heb, dan zeg ik het gewoon. Over spanning, want ik denk wanneer dit uit is, is dat liedje al uit. Ja? Wiggy Mangle of zo? Para Wiggy Mangle. Ja, dat is ja. Wat voor liedje precies? Dat is een feel-good song is het. Het is geen liedje van Tira Punya, weet je, dat soort dingen. Het is een feel-good song, want ik heb gemerkt de laatste tijd, alle liedjes gaan over doe Shimishima, ik hou van jou, je bent mooi, je bent dit. Of een chick dissen, of een rapper dissen, een boy dissen. Ja. Dus het is of een diss track, of een love song. Maar ik mis die feel-good songs. Maar weet je, het is vrijdag, let's go party, let's go turn up. Ja. En zo'n soort nummer is het van, oké, als je me door de week ziet ben ik serieus met mijn werk bezig. En, maar, als ik mijn doel heb bereikt met mijn werk, dan heb ik het recht om te genieten. Ja.
Maar als ik naar jouw liedjes luister, dan hoor ik dat ook terug in de meeste liedjes van jou. Meer ambiente. Ja man, eigenlijk mijn werkweek is van vrijdagavond tot zondagavond. En door de week ben ik aan het aftellen voor het weekend weer. Niet dat ik mijn baan niet leuk vind, maar ik ben een levensgenieter. Ik hou van genieten, ik hou van feesten. Maar zijn dat ook de liedjes waar je die je het meest wil zingen? Ja. Ik ben die ene gast. Ik heb mijn doel bereikt in een feest als ik van die mooie dames zie die binnen zijn gekomen op hakken, maar die naar huis gaan op blote voeten. Gewoon mascara, alles loopt gewoon in de hand. Dan is mijn doel bereikt voor die avond. Nou, dus man. Love songs zijn leuk. Ik hou ervan om te dansen en dat soort dingen, maar... Jij doet het liever privé. Tussen 4 muren. Nee, dat is mooi. Je hoeft anderen niet te laten weten of ze zien van hey. Ja, de anderen hoeven niet altijd te weten dat ik een dekhangs ben, maar goed. Nee, precies. Maar in feesten hou ik van hypen. Hoe komt het dan dat je maar 1 keer hebt meegedaan aan Toomba? Nee, ik heb 2 keer meegedaan, man. Maar werk. Kijk, Toomba, hè. Ik wil dit jaar ook gaan, man. Maar Toomba, je moet er minimaal 5 weken voor uittrekken. En dan zit je al krap. Want als je daar komt, in die 5 weken, als je daar aankomt, zijn de andere zangers al 3-4 weken verder dan jou. Ja. Dus dan moet jij, want kijk, je gaat met een band. Je moet in hun planning passen voor de repetities en dat soort dingen. Ze zijn al weken bezig met anderen. Jij komt met het laatst. Iedereen gaat je aankijken van, dan komt deze man nu pas met zijn ding. We moeten alles gaan instuderen. Weet je, dan krijg je die hele houding van iedereen al. Ja, zoiets als Iselien ook uitgelegd. Ja. Dus het is meer te maken met werk, want dan moet je 5 weken vrij nemen. Op een gegeven moment zeg je bij gever ook van, hé, luister dan, weet niet, maar je gaat ieder jaar ga je 5-6 weken weg voor Toomba. En dan in de zomer ga je ook weg met je gezin. Hoe zit het dan? Dat gaat niet. Dus ik wil wel binnenkort weer, maar ik weet niet hoe. Maar als het denkbaar is het mogelijk. Dus ik ga mijn best doen om misschien 2020 toch wel mee te doen. 50 jaar, hè? Ja, dus eigenlijk moet wel. Toomba is een hele andere balgame. Ik vertel je, maakt niet uit hoe ervaren je bent, op welke podium je hebt gestaan, maar die... je voelt je net weer een klein kind die net is begonnen. Echt. Kan je freestylen? Ik? Ja. Ik kan niet freestylen, man. Nee. Ik kan wel freestylen, maar dan ga ik heel snel de dubbelzinnige kant op met dingen. Dus, Je mag het niet. Ik denk dat de mensen jouw stem willen horen. Nee man, doe maar niet. En ik ben ook hartstikke verkouden. De mensen die mij kennen, die kunnen het horen. Freestylen, nee. Freestylen eindigen altijd in nare dingen. Die uiteindelijk eruit moeten knippen. Van cliënten, die dingen dus. Ja. Zinnig, hè? Helemaal. Heb jij ooit een moment gehad in je leven, tegenslag, dat je denkt van, waarom moet dit mij gebeuren? Ja. Dat was in die tijd van Prestige, man. Toen iedereen vast kwam te zitten, dan kom je eruit, dan ben je je baan kwijt. Je hebt geen band meer, je hebt niks meer. Dan weet je, dan heb je man, shit man, waar ben ik in beland? Wat moet nu? Nu heb ik echt helemaal niks. Weet je, dat was wel een moment dat je dingen gaat beseffen. En dat je echt gaat zien wie je echte vrienden zijn. En dat je ook anders naar dingen gaat kijken. Ja. Want je hebt nu letterlijk niks. Gewoon niks. Want hoe lang heb jij zelf vastgezeten die periode? 1 avond, man. 1 avond? Maar ik kan met trots zeggen, ik heb vastgezeten, bro. Prima negen frequentie. Nee, ik had er niks mee te maken, dus het was 1 avondje verhoor. Dus ik kon gelijk weg. Maar weet je, het doet wel wat met je. Als je in je cel zit en dan ga je nadenken over dingen, over keuzes, over vrienden. En dan ga je anders naar dingen kijken. Je moet niet zomaar alles doen wat aan je wordt voorgedragen. Als je het niet voelt, moet je gewoon niet doen. Weet je? Soms heb je een onderbuikgevoel, volg die. Meestal heeft hij gewoon gelijk. Toen de tijd ook, kijk, we zijn naar Curaçao gegaan met die band en ik had een onderbuikgevoel, niet van er gaat iets gebeuren, maar
het is te vroeg om naar Curaçao te gaan. Ja. Dat gevoel had ik. Maar ik had zoiets van, oké, weet je, fuck it, let's go. Terwijl mijn onderbuikgevoel zegt, nee, het is te vroeg, doe niet. Maar ja, het hele team gaat dus. Waarom moet je dan raar gaan doen van... nee, ik ga niet. Ik ga niet. Ja. Heb je die angst nog steeds? Nee, Als je man. Bijvoorbeeld, Caché gaat binnenkort naar Curaçao, dat je denkt van, een van die jongen, dat iedereen even gaat fouilleren voordat de Schiphol. Nou, met het, nee. Maar ik zeg het gewoon, hè. Gewoon, ik ben die guy van die awkward gesprekken op Schiphol. Gewoon hardop met iedereen erbij. Boys, als jullie drugs en zo hebben, ga daar staan. Ik ken jou niet in deze vlucht. En jij kent mij niet. Ja. Gewoon hardop, gewoon dat iedereen het hoort. Ik ben gewoon niet snitch. Nee man, nee. Nee, weet je wat mij stoort aan dat soort dingen? Doe je ding, maar benadeel niet een hele groep. Juist, ja. Daar gaat het mij om. Ja. Dus nee, ik ben niet bang, dat niet. Weet je waar ik voor bang ben? Dan zit je in die vliegtuig naar Curaçao en je denkt, wat nou als die man 3 stoelen verder als het zijn dag is om te gaan vandaag. En we moeten allemaal mee. En die vliegtuig staat neer. Oh man. Het is niet mijn dag man, het is wel zijn dag. Wat? Je maakt iedereen bang. Niemand gaat vliegen meer. Dat soort dingen denk ik in het vliegtuig. Of dan zit je in het vliegtuig en dan zit je, meestal als je achterin zit, dan voel je turbulentie meer, toch? Ja. Ik hoop dat die vliegtuigen niet richting Willemstad. Want je zit zo, denk, ping! En het eerste wat ik doe, ik kijk naar de stewardessen, hoe ze naar elkaar kijken. Ja. En soms zie je hun ook zenuwachtig kijken. Ja. En dan ga ik mezelf voorbereiden op drama van, oké, misschien scheur dat achterste stuk weg nu. En ik vlieg weg en ik val in de zee. Maar hoe ver zijn we? Zou ik naar de kust kunnen zwemmen? Dat soort ik maak een hele film in mijn hoofd. Jij bent niet voor niks manager gewoon. Dat soort dingen denk ik de hele tijd. Ik hou niet, kijk, een vliegtuig, je hebt het nodig om daar naartoe te kunnen. Ja. Maar ik voel me zo kwetsbaar daar in de lucht. Ja. Ben je ook eigenlijk. Oeh. En dan probeer je gewoon constant te blijven praten, om films te kijken, om niet aan dat soort dingen te denken. Maar ik zeg je wel, vooral als je vaak vliegt en dan ga je weer zitten, oh shit, dezelfde films weer. Dan kijk je geen film, maar dan ga je dagdromen en dat zijn de dingen die omhoog spelen. Hoe motiveer je jezelf om positief te blijven? Vooral als je dingen hebt meegemaakt of iets gebeurt in je leven. Ja, ik ben er echt actief mee bezig. Want wat gebeurt er? Er gebeurt iets en ik ben iemand, mensen die me goed kennen, ik word heel snel boos en heftig boos van 0 naar 100 real quick. En dan ontplof ik. En vroeger bleef ik gewoon wekenlang boos op de persoon of de situatie. Maar nu ga ik nadenken van oké, gewoon 360 graden denken. Hoe kan je het ook anders bekijken? Van de perspectief van iemand anders. En soms denk je van shit, oké, die heeft wel gelijk. Of die heeft geen gelijk, maar ik snap hem wel. Ik respecteer zijn mening wel. En dan probeer ik toch, weet je, tot een oplossing te komen. Want ik stress hem, jij stresst hem. Stress is niet gezond, letterlijk niet gezond. Dus ik probeer zo min mogelijk te stressen. Ik moet eerlijk toegeven, het lukt niet altijd. Ik ontplof nog steeds, wekelijks. Maar ik kan er nu wel veel beter mee omgaan. Dus die omschakeling van de boze Quincy naar de Quincy die wel normaal kan functioneren. Ik probeer het korter te maken. Maar het is gewoon van blijven denken, blijven nadenken. Hoe kan ik anders naar de situatie kijken? Wat had ik zelf anders kunnen doen? Weet je, zo probeer ik het te doen. Okay. Kan je onze kijkers motiveren? Motiveren met wat? Ja, ik heb drank, ik heb... Door moeten gaan. Oh. Om door te gaan, ja, weet je. Doorzetten. Of aan de slag te gaan, op zijn minst. Aan de slag te gaan. Durf die stap te nemen om voor jezelf te ondernemen. Om voor jezelf, je eigen gevoel, je eigen droom te volgen. Doe wat je hart begeert, maar geloof me. Je kan doen wat andere mensen willen dat je doet, maar geloof me, uiteindelijk word je er zelf niet gelukkig van. En word je
misschien zelf bijna depressief van. Dus doe wat je hart begeert en ga ervoor. Wees niet bang voor tegenslag. Wees niet bang dat mensen je misgunnen. Want als je goed bent in wat je doet, het kan zingen zijn, het kan voetballen zijn, het kan... Maakt niet uit wat het is. Maar als je goed bent in wat je doet en je gelooft jezelf, je gaat lang genoeg door, je gaat opvallen. Die ene recruiter die gaat jou zien. Die ene coach die gaat jou spotten. Het gebeurt echt. Maar je moet wel doorzetten met wat jij zelf leuk vindt. En investeren. Niks komt voor niks. Het is niet van, oké, ik vind producer leuk. Ik ga rommelen met een keyboard en ik kijk en een laptop en ik kijk hoe ver ik kom. Nee, je moet wel investeren. Je moet wel investeren in opleidingen, in cursussen. De juiste mensen om je heen. Om je doelen te kunnen bereiken. Want het komt niet zomaar uit de lucht vallen, geloof me. Been there, done that. Duidelijk, ja. Ja, man. Waar kunnen mensen je vinden? Niet je adres, maar op social media. Social media, ik zeg je eerlijk, man. Ik ben iemand die... Ik denk dat iedereen je al volgt eigenlijk. Ja, nee, maar ik ben... T-Sean is iemand die altijd tegen me zegt, je moet actief blijven op social media. Kijk, hij is natuurlijk wat jonger dan mij. Dus hij is in de generatie van social media. Mensen moeten me blijven triggeren. Hey, je hebt deze week niks gepost. Maar mijn Instagram is gewoon Quincy Amasia. Facebook is gewoon Quincy Amasia. Je kan me daarop vinden. Maar ik probeer actief te zijn en te blijven op dat social media. Ik heb niet altijd zin. Maar ja, ik doe mijn best. Het moet wel in deze wereld. Want om jezelf te promoten heb je dat gewoon nodig, man. Juist, klopt. Dus Instagram van cachet beheren, dat doet iemand anders. Dat doet iemand anders. Ik doe dat niet aan jou vragen. Nee. Dan zien ze nog steeds Randy en Robben erop. Nee, waar zie je jezelf over 5 jaar? Over 5 jaar zie ik mezelf op Curaçao met een jacht. En 3 jetskis. In een videoclub. En een paar miljoen op een bankrekening. Daar zie ik mezelf. Maar in het echt, gewoon hier in Nederland, man. Nee, ik hoop... Daarom zei ik in een videoclub. Ja, ik hoop dat ik nog een paar hitjes heb gescoord. Dat ik nog een paar deuren heb opengemaakt naar andere soorten publieken, weet je. Dat wil ik bereiken. Dat ik een beetje dichterbij ben, dat ik meer muziek kan maken en minder kan werken. Want dat is eigenlijk het doel. Zodat je van je hobby je baan kan maken. Dus ja, dat. Dus je gaat geen auditie doen? De Nederlandse kijkers willen misschien cachet ook boeken voor een feest. Ja, dan moeten ze op mijn Insta kijken. Maar je post niks. Jawel. Ze willen je recente stem, niet stem van 5 jaar. Luister, ik post niks, maar ik repost wel. Dus als mensen wil posten, dan repost ik gewoon. Kijk gewoon, ik heb gewoon genoeg dingen daar. Quincy Amasia, follow me. Dan zie je me allemaal repost. Leuk man mensen. Mensen, volg ons ook, abonneer op onze kanaal, subscribe. Het is gratis. Mensen komen vragen van abonneren, wat moet ik betalen dan? Het is gewoon gratis mensen. Abonneren, subscribe. Wil je dat wel zeggen? Nee, ja, ik kijk naar je baard. We hebben alle 3 een baard. Die van jou is langer, ja. Nee, die van jou is langer, man. Je hebt ook gekort. Nee, ik heb gewoon een groter hoofd. Kijk, 3 mannen praten over baard. Wat is dit? Mensen, Beat Gang! Leuk dat jullie weer hebben gekeken. Blijf kijken. Ik ben Dio. Ik ben Sontje. We zitten hier met Quincy Amasia in de house. Oké dan. Tot de volgende keer. Peace out.